Het bloed van de Russische keizerlijke familie stroomde over de ijskoude stenen van Paleis, Rapsha op 1 juli ochtend in 1762, mee voering de laatste zuchten van een van de kortste en meest controversiële heerschappingen uit de geschiedenis. Peter III van Rusland lag dood op 34-jarige leeftijd, slechts 6 maanden nadat hij de troon had geërfd van zijn tante, de machtige Elisabeth Petrovna. Maar dit was niet alleen de dood van een tsaar, het was het gewelddadige einde van een bestaan dat alle conventies van mannelijkheid, macht en seksualiteit van zijn tijd tartte en leven geweven tussen gefluisterde geheimen in de paleisgangen en verlangens die nooit publiekelijk werden uitgesproken. Op die noodlottige ochtend, toen de eerste zonnestralen door de mystieke ramen van het paleis schemerden, vonden de hovelingen die het lichaam naderden meer dan alleen een dode keizer. Ze ontdekten het wraak van een man die zijn hele leven had gestreden tegen zijn eigen natuur, die absolute macht had veranderd in een persoonlijke gevangenis en die gestorven was zoals hij geleefd had, onbegrepen, afgewezen en diep alleen. De verslagen verschillen over de exacte omstandigheden van zijn dood, sommigen spreken van werking tijdens een heftige ruzie, anderen van vergiftiging, maar iedereen is het eens over één verschrikkelijk punt. Peter stierf wetende dat zelfs zijn vrouw, de toekomstige Catharina de Grote, tegen hem had samengespannen. Maar om de tragedie van die laatste momenten te begrijpen, moeten we terug in de tijd gaan en duiken in de complexe lagen van een persoonlijkheid die alle keizerlijke verwachtingen tartte. Karl Peter Ulrich werd geboren in Kiel, in het hertogdom Holstein-Gottorp, in februari 1750, zoon van hertog Karel Frederik en groothertogin Anna Petrovna, dochter van Peter de Grote. Vanaf zijn eerste levensjaren toonde de jongen die ooit Peter III van Rusland zou worden tekenen van een natuur die zijn tijdgenoten diep verontrustend zouden vinden. De eerste observaties over het bijzondere gedrag van de jonge prins verschijnen in de dagboeken van zijn Duitse gouvernante vrouw von Brockdorff, die in 1746 schreef: de kleine Karl Peter vertoont neigingen die mij grote zorgen baren. Hij geeft de voorkeur aan het gezelschap van dienstmeiden boven dat van de pages, en wanneer hij speelt dat hij een soldaat is, wil hij altijd de dame zijn die gered moet worden. Deze ogenschijnlijk onschuldige regels krijgen dramatisch gewicht als we ze plaatsen in de context van de latere verslagen die na zijn dood naar voren kwamen. Op 14-jarige leeftijd, toen hij naar Rusland werd gebracht door keizerin Elisabeth om voorbereid te worden als erfgenaam, droeg Peter al een geheim met zich mee dat hem tegelijk aantrok en angstig maakte. De Franse ambassadeur aan het Russische hof, de Marquis de l'Hôpital, schreef in zijn geheime berichten aan Versailles: de jonge groothertog bezit een bijna vrouwelijke schoonheid die ongemak veroorzaakt onder de mannelijke leden van het hof. Er wordt gefluisterd over zijn voorkeuren, maar niemand durft er openlijk over te spreken. Deze woorden, geschreven in diplomatieke code, onthulden een explosieve werkelijkheid. Peter III was niet alleen een keizer met homoseksuele neigingen, maar een man die in androgene zijn meest authentieke vorm van expressie had gevonden. De eerste gedetailleerde verslagen over de vermommingen van Peter verschijnen in de geschriften van een jonge officier van de keizerlijke garde, luitenant Alexei Orlov, die later een van de samenzweerders bij zijn afzetting zou worden. In zijn memoirs, postuum uitgegeven in 18, beschrijft Orlov een scène die hij in 1750, 3 jaar voor de kroning, heeft meegemaakt. Het was een bijzonder koude winternacht toen ik werd geroepen naar de privévertrekken van zijn hoogheid. Bij binnenkomst trof ik de groothertog niet aan, maar een dame van buitengewone schoonheid, gekleed in blauwe zijden en met een uitgekiend kapsel. Pas toen ze sprak, herkende ik de stem van de keizerlijke erfgenaam. De schok was zo groot dat ik mijn zwaard bijna liet vallen. Wees niet bang, Alexei Sergeyevich, zei ze met een glimlach die ik nooit zal vergeten. Vanavond ben ik Petrushka, niet Peter. Dit incident markeert het begin van wat historici tegenwoordig
De metamorfosen van Peter noemen, een periode van ongeveer 5 jaar, waarin de toekomstige keizer een uitgewerkte vrouwelijke persona ontwikkelde, die hij gebruikte voor geheime ontmoetingen. Petrushka, zoals hij zichzelf noemde wanneer hij verkleed was niet alleen een incidentele vermomming, maar een zorgvuldig opgebouwde alternatieve identiteit met een eigen stem, gebaren en maniertjes. De verslagen uit die tijd beschrijven een bijna bovennatuurlijke transformatie. Peter III, die als man als onhandig en middelmatig van uiterlijk werd beschouwd, werd als Petrushka, een figuur van magnetische sensualiteit, die bewonderende blikken trok waar hij ook ging. Het transformatieproces zelf was ritueel en uitgebreid. Volgens de memoires van haar persoonlijke kamermeisje, Marfa Shafiva, besteedde Peter uren aan het voorbereiden van deze metamorfosen. Zijn hoogheid bezat een geheime collectie vrouwelijke jurken, pruiken en juwelen die verborgen was in een geheim compartiment van zijn vertrekken, schreef Shafiva in 1766, enkele maanden na de dood van de keizer. Ik heb hem vaak poeders en roux zien aanbrengen met een vaardigheid die kon wedijveren met de meest verfijnde dames aan het hof. Maar wat mij het meest verbaasde, was de verandering in zijn ogen, alsof een ander persoon uit hem tevoorschijn kwam. Deze transformaties waren geen simpele grillen of machtspelletjes, maar uitingen van een complexe seksualiteit, die Peter III nooit kon verzoenen met zijn keizerlijke verplichtingen. De ontmoetingen die hij organiseerde als Petrushka vonden plaats op zorgvuldig uitgekozen locaties, een discreet huis in de buitenwijken van Sint-Petersburg, privékamers in afgelegen tavernes, of zelfs in de tuinen van Peterhof tijdens zomeravonden. Altijd vergezeld van een kleine kring van vertrouwelingen, meestal jonge officieren, die absolute geheimhouding hadden gezworen, verkenste Peter een facet van zijn persoonlijkheid, dat de maatschappij van zijn tijd niet alleen ongeschikt voor een keizer vond, maar volkomen ondenkbaar. Graaf Andrei Razumovsky, broer van een favoriet van keizerin Elisabeth, beschreef een van deze ontmoetingen in zijn privémemoires als volgt: Ik werd op een oktoberavond in 1760 aan Petrushka voorgesteld, zonder aanvankelijk te weten wie het was. De verleiding was subtiel, bijna onmerkbaar, een langdurige aanraking van de hand, een blik die enkele seconden langer duurde dan het protocol toeliet, gefluisterde woorden met dubbele betekenis. Toen ik eindelijk de ware identiteit van dat fascinerende wezen begreep, voelde ik een mengeling van angst en verlangen die me maandenlang achtervolgde. Maar juist die dualiteit, de angst en het verlangen, riep Peter III op bij degenen die zijn geheim ontdekten. Hij was niet zomaar een homoseksuele man in de machtigste positie van het Rijk. Hij was een individu die in de performance van vrouwelijkheid een manier had gevonden om aspecten van zijn seksualiteit uit te drukken die de binaire categorieën van zijn tijd overstegen. De verslagen suggereren dat Peter zich nog volledig als man, nog volledig als vrouw identificeerde, maar een vloeibaar gebied tussen deze identiteiten bewoonde, waarbij hij de keizerlijke macht gebruikte als bescherming om verboden psychologische en seksuele terreinen te verkennen. De machtsovername in januari 1766, na de dood van Elisabeth, markeerde het begin van de meest paradoxale periode in het leven van Peter. Uiterlijk nam hij alle rituelen en verantwoordelijkheden van een absolute tsar op zich. Hij ontving ambassadeurs, commandeerde legers, nam beslissingen die miljoenen onderdanen troffen. Maar innerlijk creëerde de druk om een overtuigende keizerlijke mannelijkheid te handhaven, terwijl zijn ware aard om uitdrukking verlangde, in bijna ondraaglijke psychologische spanning. Hier op dit cruciale moment in het verhaal moeten we even stilstaan bij de transformerende kracht van deze menselijke verhalen.
Als je deze reis door de meest duistere en fascinerende uithoeken van de keizerlijke geschiedenis volgt, is dit het perfecte moment om je op ons kanaal te abonneren en het notificatiebelletje aan te zetten. Waarom? Omdat de verhalen die we hier vertellen niet alleen verslagen uit het verleden zijn, ze zijn spiegels van de menselijke complexiteit die vandaag de dag nog steeds relevant is. Door je te abonneren, krijg je toegang tot diepgaande onderzoeken naar persoonlijkheden die conventies trotseerden, paradigma's braken en verschrikkelijke prijzen betaalden voor hun authenticiteit. Geschiedenis is niet alleen data en feiten, het is het laboratorium van de menselijke ervaring, en jij verdient toegang tot de meest krachtige lessen die het ons kan leren. Klik nu op abonneren, want de reis is nog maar net begonnen. De eerste maanden van het bewind van Peter III werden gekenmerkt door een toenemende emotionele instabiliteit, die zich uitte in grillige politieke beslissingen en steeds vreemder gedrag aan het hof. De Britse ambassadeur Sir Robert Keith schreef in maart 1760 en het Foreign Office: Zijn keizerlijke majesteit vertoont tekenen van aanzienlijke geestelijke onrust. Tijdens officiële audienties raakt hij vaak de draad van het gesprek kwijt, en gisteren werd hij gezien, terwijl hij alleen in de paleistuinen stond te praten, gebaren makend alsof hij zich tot een onzichtbare persoon richtte. Deze psychologische achteruitgang had zijn wortels in de toenemende onmogelijkheid om zijn ware aard te verzoenen met de eisen van de absolute macht. Als patriarch kon Peter zijn seksualiteit en genderidentiteit vrij verkennen. Als keizer was hij gedwongen een rol te spelen die fundamenteel in tegenspraak was met wie hij werkelijk was. De spanning die door deze dualiteit werd gecreëerd, begon zich op steeds destructievere manieren te manifesteren. De meest verontrustende verslagen uit deze periode komen uit het persoonlijke dagboek van Dr. Johann Hermann, de persoonlijke arts van Peter III, dat pas in 1980 in de geheime archieven van het Kremlin werd ontdekt. Hermann beschrijft episodes van diepe melancholie afgewisseld met toestanden van extreme agitatie, waarbij de keizer onophoudelijk over dood en verraad sprak, ogenschijnlijk geterroriseerd door vijanden die alleen hij kon zien. Nog opvallender is dat Hermann vermeldt dat Peter vaak urenlang alleen in zijn vertrekken wilde blijven, waaruit geluiden van gehuil en vrouwelijke stemmen kwamen, hoewel geen enkele vrouw gezien werd die naar binnen of naar buiten ging. De verklaring voor deze geluiden van vrouwelijke stemmen wordt duidelijk als we de verslagen van Marfa Shefiwa over de geheime transformaties bekijken, die Peter zelfs overdag uitvoerde, verborgen in zijn privévertrekken. In de laatste maanden van zijn leven, schreef Shefiwa, kleedde zijn majesteit zich als patriarch, zelfs als hij geen afspraken had. Het was alsof die alternatieve identiteit zijn manier van ontsnappen aan de ondraaglijke druk van de troon was geworden. Maar die druk kwam niet alleen van de keizerlijke verantwoordelijkheden. De relatie met zijn vrouw, de toekomstige Catharina Tate, was volledig verslechterd. De twee waren in 1740 getrouwd, in een gearrangeerd huwelijk, dat nooit op een basis van oprechte genegenheid berustte, maar dat in de laatste jaren van Peters leven veranderde in openlijke vijandigheid. Catharina, een vrouw van uitzonderlijke intelligentie en eigen politieke ambities, wist niet alleen van de bijzondere gewoonten van haar man, maar begon ze ook als wapen te gebruiken in haar eigen machtsgrepen. Graaf Nikita Panin, tutor van de zoon van Peter en Catharina, de toekomstige Pol-I, beschreef een schokkende conversatie die hij in mei zich in de toekomstige keizerin had. Haar Majesteit Catharina sprak openlijk over de perversies van de keizer,
waarbij ze termen gebruikte die ik me nooit had kunnen voorstellen, van vrouwelijke lippen te horen. Ze vertelde me dat Peter niet mannelijk genoeg was om Rusland te regeren, en dat zijn tegennatuurlijke neigingen een bedreiging vormden voor de stabiliteit van het Rijk. Ik begreep op dat moment dat ze al had besloten om tegen haar man op te treden. De ontdekking dat Catharina een complot tegen hem smeedde, verdiepte de psychologische isolatie van Peter Free nog verder. Hij die al leefde verdeeld tussen twee onverzoenlijke identiteiten, werd nu geconfronteerd met de toenemende paranoia dat zelfs zijn naaste bondgenoten zijn afzetting zouden kunnen plannen. De laatste maanden van zijn bewind werden gekenmerkt door een zichtbare fysieke achteruitgang die gepaard ging met de emotionele ineenstorting. Onze generaal Piotr Melissino, die diende in de persoonlijke garde van de keizer, beschreef in zijn memoires de verbijsterende transformatie die hij bij de leider waarnam. In januari, toen hij de troon besteeg, behield zijn majesteit nog steeds de houding en waardigheid die van een vorst verwacht werden, maar in juni, enkele dagen voor zijn val, was het alsof je naar een spook keek. Hij was dramatisch afgevallen, zijn handen trilden voortdurend en zijn ogen leken een koortsige intensiteit te hebben gekregen die mij ongemakkelijk maakte. Tijdens de vergaderingen van de raad raakte hij vaak in een dagdroom verzonken, staarde hij minutenlang in het niets voordat hij zich weer bewust werd van wat er om hem heen gebeurde. Deze beschrijving krijgt een nog dramatischer tint wanneer we de berichten in ogenschouw nemen dat Pedro zijn transformaties in Peterska in deze laatste periode had geïntensiveerd. Volgens bronnen uit die tijd bracht hij dagenlang verkleed door, ontmoette hij slechts een intieme kring van vertrouwelingen die hadden gezworen om absoluut geheim te houden over zijn activiteiten. Het was alsof Pedro, voelende dat het einde van zijn regering naderde, besloot de identiteit volledig te omarmen die hem een vorm van authenticiteit en vrede bracht. Maar die vrede was bedrieglijk. De psychologische spanning van het leven, leiden met een dubbel leven, had diepe scheuren in zijn persoonlijkheid gecreëerd, die zich begonnen te manifesteren in steeds grilliger gedrag. De Marquis de Bauset, Franse ambassadeur, berichtte in zijn rapporten een bijzonder verontrustend incident dat hij in juni zich had meegemaakt tijdens een officieel diner begon zijn keizerlijke majesteit ongecontroleerd te lachen, zonder duidelijke reden. Toen hem naar de reden van zijn vreugde werd gevraagd, antwoordde hij: jullie denken dat jullie Pedro III kennen, maar Pedro is al lang dood. Wie jullie hier zien is slechts een schaduw die heeft geleerd een keizer na te bootsen. Deze woorden, die destijds werden toegeschreven aan dronkenschap of de stress van de macht, krijgen een profetische betekenis wanneer ze worden geanalyseerd in het licht van de gebeurtenissen die volgden. Pedro III stond niet alleen voor een politieke crisis, hij ervoer een compleet fragmentatie van zijn identiteit. De keizerlijke persona die hij in het openbaar moest handhaven en de authentieke identiteit die hij uitdrukte als Peterska waren antagonistische krachten geworden binnen zijn psyche, waardoor een ondraaglijke spanning ontstond die alleen op een catastrofale manier kon worden opgelost. De coup die Pedro III in juni zich ten val bracht, was niet alleen een politieke manoeuvre die werd georchestreerd door Catharina II. Het was het onvermijdelijke gevolg van een bestaan dat psychologisch onhoudbaar was geworden toen de keizerlijke garde, geleid door de Orloff-broers, aankwam bij het paleis van Oranienbaum om de keizer te arresteren,
troffen ze een man aan die uitzag alsof hij in enkele maanden tientallen jaren ouder was geworden. Luitenant Alexei Orlov, dezelfde die jaren eerder zijn eerste ontmoeting met Petrushka had beschreven, liet een ontroerend verslag na over de momenten van de afzetting. Toen we de keizerlijke vertrekken binnenkwamen, zat zijn majesteit voor een spiegel, nog steeds gekleed in vrouwenkleding. Hij toonde geen verbazing of verzet, hij zei alleen, met een stem die van ver leek te komen, jullie zijn eindelijk gekomen, ik wachtte op jullie. Het was alsof de komst van de soldaten voor hem niet een gevangenschap, maar een bevrijding betekende. Dit beeld, Pedro treedt, die werd afgezet, terwijl hij vrouwenkleding droeg, is nooit officieel bevestigd in de historische verslagen, maar komt consistent voor in de privéverslagen van verschillende deelnemers aan de coup. Indien waar, vertegenwoordigt het een moment van buitengewoon symbolisme, de keizer die van de macht wordt verwijderd, op het exacte moment dat hij zijn meest authentieke identiteit uitdrukte, alsof de geschiedenis in wrede en definitieve ironie had georchestreerd. De periode tussen zijn afzetting en dood, ongeveer een week, blijft gehuld in mysterie. Pedro werd overgebracht naar het paleis van Ropsa, naar verluidt voor zijn eigen veiligheid, maar de verslagen over zijn laatste dagen schilderen in beeld van versnelde achteruitgang. Graaf Fyodor Baryatinsky, die diende als een van zijn bewakers, schreef in zijn memoir: de ex-keizer leek volledig de wil om te leven te hebben verloren. Hij weigerde te eten, sprak weinig en bracht uren door met het kijken door het raam, alsof hij op iets of iemand wachtte die nooit zou komen. Nog verontrustender zijn de berichten dat Pedro vrouwenkleding had aangevraagd tijdens zijn gevangenschap, een verzoek dat door zijn gevangennemers werd geweigerd. Marfa Shafifa, zijn vroegere kamermeisje, kon hem eenmaal tijdens deze periode bezoeken en liet een schrijnend getuigenis na. Toen ik mijn vroegere heer voor het laatst zag, vroeg hij mij om de jurken van Petrushka te brengen, zodat hij kon sterven zoals hij werkelijk was. Zijn ogen stonden vol een verdriet dat mijn hart brak. Het was alsof hij niet alleen fysiek gevangen zat, maar ook belet werd om zichzelf te zijn tot in de laatste momenten van zijn leven. De weigering van deze laatste wensen kan de laatste klap zijn geweest op de reeds gefragmenteerde psyche van Pedro treedt. De berichten over zijn dood, hoewel tegenstrijdig in de details, komen overeen op één punt. Hij stierf onder gewelddadige omstandigheden, hetzij door werking tijdens een gevecht met zijn bewakers, hetzij door vergiftiging. Maar ongeacht de specifieke methode, betekende zijn dood het brutale einde van een leven dat een constante strijd was geweest tussen authenticiteit en sociale verwachtingen. Het lichaam van Pedro treedt werd discreet begraven, zonder de uitgebreide ceremonies die typerend zijn voor een keizerlijke begrafenis. Catharina de Tate, nu stevig aan de macht als Catharina de Grote, zorgde ervoor dat elke verwijzing naar de meest controversiële aspecten van het leven van haar voorganger werd geminimaliseerd. De officiële documenten over zijn regering en dood werden zorgvuldig bewaard om elke verwijzing naar onaangepast of tegennatuurlijk gedrag te verwijderen, maar de herinnering aan Pedro treedt en zijn transformaties in Petrushka verdween niet volledig. Geruchten over de keizer die zich als vrouw kleedde circuleerden generaties lang in de Russische aristocratie, doorgegeven via privé-memoirs, geheime brieven
en intieme gesprekken. Deze verslagen, bewaard in familiearchieven en pas eeuwen later door historici ontdekt, onthullen in veel complexere werkelijkheid dan de officiële versie toestond. Een van de meest onthullende documenten is een brief geschreven in Visit in Tisi door Elisaveta Vorontsova, nicht van de officiële maîtresse van Pedro trägt aan haar nicht in Moskou. In de brief schrijft Vorontsova, tante vertelde me altijd dat de echte tragedie van Pedro trägt niet zijn dood was, maar geboren te zijn in een tijdperk en positie die het onmogelijk maakten om authentiek te leven. Ze geloofde dat als hij een gewoon man was geweest, hij misschien geluk had gevonden door te leven zoals hij wilde, maar het gewicht van de kroon verpletterde hem net zozeer als enige politieke samenzwering. Deze woorden vatten de ware tragische dimensie van het leven van Pedro trägt samen. Hij was niet alleen het slachtoffer van politieke intriges of zijn eigen ongeschiktheid als heerser, hij was het slachtoffer van een samenleving die de complexiteit van zijn seksuele en genderidentiteit niet kon begrijpen of accepteren. Zijn verhaal is dat van een individu dat de moed had om aspecten van zichzelf te verkennen die als taboe werden beschouwd, maar de uiteindelijke prijs betaalde voor die durf. De figuur van Petrushka, zijn vrouwelijke persona, vertegenwoordigt meer dan een simpele vermomming of fantasie. Het was de manifestatie van een wanhopige zoektocht naar authenticiteit in een wereld die absolute conformiteit eiste. Door deze alternatieve identiteit kon Pedro trägt voor korte momenten een versie van zichzelf ervaren die vrij was van de boeien van de macht en de mannelijke verwachtingen van zijn tijd. De ontmoetingen die hij organiseerde als Petrushka waren niet alleen eentingen van seksueel verlangen, maar pogingen om oprechte menselijke connecties op te bouwen, gebaseerd op wie hij werkelijk was, niet op de macht die hij vertegenwoordigde. Het was in de armen van de mannen die hij verleidde, terwijl hij vermomd was, dat Pedro enkele van de weinige momenten van echte intimiteit in zijn bestaan vond, vrij van de constante performance die zijn keizerlijke positie vereiste. Maar deze zoektocht naar authenticiteit droeg in zich de zaden van zijn eigen vernietiging. In een rigide hiërarchische en conservatieve samenleving als het 18e-eeuwse Rusland werd elke afwijking van de gevestigde normen, vooral van de kant van hen die aan de macht waren, gezien als een bedreiging voor de sociale orde. De transformaties van Pedro trägt waren niet alleen persoonlijke overtredingen, het waren revolutionaire daden die de fundamenten van het patriarchale gezag en de keizerlijke mannelijkheid ter discussie stelden. Catharina de Sied begreep instinctief deze subversief dimensie van het gedrag van haar man en wist het te gebruiken als een politieke wapen. Door de perversies van Pedro trägt openbaar te maken, discrediteerde ze niet alleen een politieke rivaal. Ze bevestigde sociale normen die hij had uitgedacht en positioneerde zichzelf als herstellende van de natuurlijke orde. Haar succes bij het consolideren van de macht na de coup was gedeeltelijk te danken aan het vermogen om haar passende vrouwelijkheid, sterk maar onderdanig aan de sociale protocollen, te contrasteren met de onpassende vrouwelijkheid van Pedro. De dood van Pedro trägt markeert
dus niet alleen het einde van een turbulent bewind, maar ook de gewelddadige eliminatie van een alternatieve mogelijkheid van bestaan. Hij vertegenwoordigde, zonder het te weten of te willen, een primitieve vorm van vraagtekens plaatsen bij de binaire gendercategorieën die pas eeuwen later theoretisch zouden worden geformuleerd. Zijn vermogen om vloeiend te bewegen tussen mannelijke en vrouwelijke identiteiten, om authenticiteit te vinden in het spelen van verschillende genders, voorspelde discussies over identiteit die nog eeuwen verwijderd waren van zijn tijd. Maar misschien ligt de diepste les van het leven van Pedro Treat niet in de specificiteit van zijn seksualiteit of genderidentiteit, maar in de universaliteit van zijn zoektocht naar authenticiteit. Zijn tragedie weerklinkt door de eeuwen heen, omdat het een fundamenteel menselijk dilemma vastlegt. De spanning tussen zijn, wie we werkelijk zijn, en wie de wereld van ons verwacht dat we zijn. De keizerlijke macht, die hem absolute vrijheid had moeten geven, werd paradoxaal genoeg de grootste bron van zijn psychologische gevangenschap. De laatste momenten van Pedro Treat, terwijl hij gewelddadig stierf in rapshaat, terwijl hij zelfs werd verhinderd de kleding te dragen die hem enig comfort brachten, vertegenwoordigen de brute overwinning van conformiteit op individualiteit. Zijn dood was niet alleen het einde van een leven, maar de gewelddadige onderdrukking van een vorm van bestaan die de gevestigde normen tartte. Toch suggereert de aanhoudende verhalen over zijn transformaties de manier waarop deze verhalen hebben overleefd door generaties van officiële stilte, dat zelfs in de dood Pedro Treat een bijzondere vorm van onsterfelijkheid heeft bereikt. Hij leeft voort in het historische geheugen, niet als de mislukte keizer die de officiële boeken beschrijven, maar als een individu dat de moed had om authenticiteit na te streven in een tijdperk en positie die deze zoektocht bijna onmogelijk maakten. De figuur van Petrushka, die opduikt uit de pagina's van geheime memoires en privébrieven, vertegenwoordigt een vorm van verzet tegen de historische homogenisering. Het herinnert ons eraan dat achter de grote politieke gebeurtenissen en de officiële verhalen complexe mensen zitten die worstelen met kwesties van identiteit, verlangen en authenticiteit, die de eenvoudige categorieën overstijgen die de traditionele geschiedenis geneigd is op te leggen. Pedro van Rusland stierf zoals hij leefde, onbegrepen, afgewezen en diep alleen. Maar zijn leven en dood bieden ons een uniek venster om niet alleen de complexiteit van de menselijke natuur te begrijpen, maar ook het geweld waarmee repressieve samenlevingen reageren op degenen die hun fundamentele normen durven te tarten. Zijn verhaal is tegelijkertijd een persoonlijke tragedie en een spiegel van de eeuwige spanningen tussen individu en samenleving, tussen authenticiteit en conformiteit, tussen het verlangen om geaccepteerd te worden en de behoefte om trouw te zijn aan jezelf. In de ijskoude gangen van het paleis van Rapsha, terwijl Pedro Treat zijn laatste adem uitblies, stierf ook een mogelijkheid, de mogelijkheid van een wereld waarin macht kon samenleven met de menselijke complexiteit.
waar gezag niet hoefde te worden uitgeoefend door de onderdrukking van individualiteit. Zijn dood vertegenwoordigt niet alleen het einde van een leven, maar de tijdelijke overwinning van krachten die de eenvoud van rigide categorieën verkiezen boven de verwarrende rijkdom van de authentieke menselijke ervaring. En zo terwijl het keizerlijke bloed over de stenen van Rapsa stroomde in die julemacht, nam het meer dan het leven van een keizer mee. Het droeg de onvervulde dromen van Petrushka, de onderdrukte verlangens van een complexe ziel en de niet nagekomen belofte van een wereld waar verschil gevierd kon worden in plaats van gestraft. Patriot stierf, maar de fundamentele vrijheid die zijn leven opriep, blijft door de eeuwen heen weer klinken. In hoeverre zijn we bereid onze authenticiteit op te offeren ten behoeve van sociale acceptatie? En wat is de werkelijke prijs die we betalen wanneer we conformiteit boven innerlijke waarheid kiezen? Het antwoord op deze vragen is vandaag de dag net zo relevant als in 18e eeuws Rusland. Het verhaal van Patriot herinnert ons eraan dat de strijd voor authenticiteit een constante strijd is, gevoerd niet alleen door degenen in machtsposities, maar door iedereen die zich gevangene voelt van sociale verwachtingen.